Begin deze week is de website www.stagesinoost.nl gelanceerd. Stages in Oost wil in Amsterdam-Oost een brug slaan tussen stageszoekende mbo-studenten en ondernemers die een stageplek aanbieden. En degene die het idee heeft bedacht is Jelmer Alberts, raadslid voor D66 in Amsterdam-Oost. We hebben hem aan de telefoon. Jelmer, goed idee zeg. Mijn complimenten. Ja, dankjewel. Ik denk dat hier wel behoefte aan is in Amsterdam. Ik merkte uit gesprekken met mbo-studenten dat zij geen stageplek ondervinden. Terwijl ondernemers uit Oost zeiden van ja, wij kunnen geen stagelopers vinden. De plekken zijn er wel. Dus ik denk, daar moet iets tussen zitten. En dat hebben we nu, zijn we nu begonnen. Goed. Ik denk dat beide partijen ook heel snel gaan reageren. Maar hoe gaat het nou straks in de praktijk? Is het gewoon dat een student een oproep kan doen op deze speciale website? Of kunnen de ondernemers een oproepen plaatsen? Nee, we hebben er juist bewust voor gekozen om de ondernemers oproepen te laten doen op de website. Mensen die een stage zoeken, dus de studenten, die kunnen naar de site toe gaan en kunnen daar bedrijven vinden die een stage plaatsen. Dus het is eigenlijk alleen bedoeld voor ondernemers om een stageplek te plaatsen. Oké, en er zit geen commercieel oogpunt achter dat er bemiddelingskosten worden gevraagd? Nee, op geen enkele manier. Dat is ook precies waarom deze site, wat wij denken, uniek is. Omdat er zijn een aantal commerciële bemiddelingsbureaus. Die vragen honderden, soms duizenden euro's. Eén ondernemer vertelde me dat hij 2000 euro moest betalen. Terwijl hij dan geen garantie kreeg op succes. Dat hij ook echt een stageloper zou krijgen. O, dat is grof dus zeg. Ja, dat is een hoop geld. Daarom. En wij hebben dus er bewust voor gekozen om het simpel te houden. We hebben ook een websitebouwer uit Amsterdam Noord. Triquanta hebben we bereid gevonden om gratis deze site te bouwen. Dus daar zijn we ook heel blij mee. Dus op deze manier kunnen we het ook kosteloos aanbieden. Goed. Als ik nou dit idee zo hoor, dan denk ik van, waarom is er nou niet gelijk gekozen voor de hele stad? Ja, nou dan verklap ik hier even een primeur. Kijk, dat dacht ik al. Ja, daar komt ie. We beginnen in Oost, maar ik heb voor alle stadsdelen dezelfde domeinnaam gereserveerd. En daarboven heb ik gereserveerd stage lopen in Amsterdam. Dus stel nou dat dit inderdaad een succes wordt en stel nou dat er inderdaad behoefte aan blijkt te zijn, dan kunnen we dit als een soort olievlek nog over de stad uitspreiden. Kijk, en is dit nou voor allerlei verschillende studies? Want wat ik bijvoorbeeld tegenwoordig zo jammer vind, ik ken verschillende gevallen van jongeren die studeren en dan lukt het niet om een stageplek te vinden. En dan moeten ze nog een boete betalen, of de ouders moeten dan nog een hoge boete betalen ook. Ik denk, ja, dat is toch eigenlijk wel heel oneerlijk als je dat zo hoort. Ja, het is heel ernstig. Er is een onderzoek gedaan door FNV Jong. Volgens mij ergens in juli of juni. En daaruit blijkt dat 1 op de 5 mbo'ers geen stageplek kan vinden. Dat leidt dus inderdaad, wat je zegt, tot studievertraging of zelfs tot het niet kunnen afstuderen. Dus dat is gewoon een heel groot probleem. Dus ja, we willen ook, en dat doen we met deze site ook, we willen ondernemers ook verleiden om een stageplek aan te gaan bieden. Je moet daarvoor een gecertificeerd stagebedrijf zijn. Dat is allemaal vrij eenvoudig om dat te regelen. Dus we informeren ondernemers ook, als er nog geen stagebedrijf zijn, hoe kan ik dat worden? En wat zijn de financiële en fiscale voordelen? Want die zijn er ook nog. Ja, want dat wordt wel eens vergeten, wat de fiscale voordelen zijn. Ja, die kunnen oplopen. Dat hangt een beetje af van welke leerweg je kiest. Maar ik heb uitgezocht dat het kan oplopen tot 5500 euro per jaar per stagiair. Dat gaat dan om een leerwerkplek. Dus iemand die 4 dagen per week in je bedrijf werkt en 1 dag naar school gaat. Maar dat zijn financiële voordelen waar veel ondernemers geen weet van hebben. Terwijl dat het nog aantrekkelijker kan maken om een stagiair in dienst te nemen. Goed. Hey, het is natuurlijk na 1 dag, als zo'n website open is, moeilijk om al iets te zeggen. Maar heb jij nou een idee, wat voor soort bedrijven zullen zich gaan melden voor die stages? Ik denk vooral MKB-bedrijven. De grotere bedrijven hebben vaak wel toegang tot de commerciële stagesites. Maar die zijn ook van harte welkom. Maar ik merk vooral ondernemers, MKB'ers met een aantal werknemers in Oost. Die vertellen mij van ja, het is voor ons echt niet te doen om een stageloper te vinden. Het kan eigenlijk niet via de mbo-instellingen, want die hebben daar geen tijd en geen capaciteit voor. Dus ik verwacht, en dat zag ik gisteren ook, de eerste 3 stages zijn inmiddels geplaatst. Door een MKB-bedrijf uit Amsterdam-Oost. Dus ik verwacht vooral, ik denk 3/4 van de stages die aangeboden zullen worden, zullen van MKB-bedrijven zijn. Nou, heel mooi. En tot slot, je hebt ook voor het idee samengewerkt met jongerenorganisatie ASRI. Wat is dat voor club en in hoeverre hebben die ook een bijdrage geleverd? ASRI heeft de afgelopen maanden, toen we het ontwikkelden, hebben meegedacht. Ze hebben ook foto's gemaakt. Die prachtige foto's bovenaan de site, die heeft ASRI voor ons gemaakt. Dus daar zijn we ze heel dankbaar voor.
Ze zijn nog met een filmpje bezig wat we onder de studenten gaan verspreiden. Van kom naar stage in Oost, want daar kun je een stageplek vinden. Dus zij hebben hier echt heel hard mede aan gewerkt. En ook twee andere jongeren nog die zijn betrokken geweest. Dus het is echt een project van mensen uit Oost. Niet zozeer ik als raadslid, maar gewoon ja, ik zag dit toevallig. Dus we hebben met z'n allen hebben we hier onze schouders onder gezet. En nu hopen dat het gaat vliegen. Goed, en straks de hele stad. En als mensen willen kijken, www.stagesinoost.nl. Jelmer, we houden het heel goed in de gaten. En we komen zeker binnen niet al te lange tijd bij je terug om te horen hoe het allemaal verder is gegaan.